Boeren met moezeskeer kan jild lienen bij de provincie Friesland in een lege rente. Het jild is alleen nog voor die boeren die te aantonen kennen dat ze skeer terug moesten hebben, maar geen jild meer van de banken krijgen kunnen. Deputaire Kramer roest de totale skeer op dit stuit op zo'n 80 miljoen euro. Jorrit Bergsma had juist met succes zijn titel op de 10 kilometer verdienen op de WK afstand op Tialf. Erik-Jan Kooijman was tweede. Irene Wust slag er net in haar titel op de 3 kilometer te behouden. Ze eindigde op de afstand als tweede naar Martina Sablikova. Het is in Natuurmuseum Friesland de officiële uittrap van Ljouwert Haardstad van de Smaak. Het doel is om zien te laten dat Friesland meer kan als vierliepen, keertsen en reetrieden, namelijk itensieren. Het gaat ook om bijzondere producten uit de regio. Er komt een bronzen beeld van de Fiskerman met Jonkje in Balzert. Jarenlang stiert er een houten beeld bij de kapelpost. Maar nadat het meer dan 80 keer vernield was, komt er nu een bronzen beeld van. Het is een van de meest gefotografeerde plakken van Balzert. Joen en vannacht droeg en rijstig waar. Een matige wind uit het zuidesten en het wordt 4 graden. Morgen zo'n graden, het is bewolkt, misschien ik wat zinneskien.